Ik hoop que uma pessoa que está iniciando com negócio para poder receber uma entrada e para ter uma estabilidade financeira. Algum está iniciando com negócio para estar mais independente e para estar mesmo um jefe. Pero não tem hope gente que está iniciando um negócio para ajudar outro não, que não tem hermendan para arribar na mesma pia. O grupo aqui te conheci como Entrepreneur Social. Essa aqui está a pessoa que tem comunidade que está escolhe para resolver um problema social. Entrepreneur social não te traz para ganhar, pero para satisfação de por ayudar um outro de necessidade. A ver, nós te informado de um entrepreneur social que faz uso de seu éxito para ajudar um grupo de interior de Equador para casi não ter contato com o mundo comercial. Na ano 2009, Anika com um grupo de estudantes da Universidade de Aruba viaja para Equador para trabalhar como voluntário. Aqui na Antana, uma Anika toma nota de necessidade e é talento de um pueblo de indígenas relativamente chiquito situado in Amazone. Eigenlijk heeft een van hen mij dus gevraagd of ik zou helpen met het verkopen van hun handwerk. We zijn dus na die vrijwilligerswerk in 2009 zijn we in 2010 terug geweest voor een periode van 3 maanden. En tijdens die periode hebben we hen ook geholpen. We hebben een aantal kamers gebouwd in de community. En ik heb ze wat geholpen met wat marketingmaterialen te maken, zodat ze wat meer bezoekers krijgen. En ja, eigenlijk bijna ieder jaar zijn we nog terug geweest naar de community eigenlijk om iets voor hen te kunnen doen. En ze wonen best wel afgelegen, dus het is ook niet zomaar dat je daar komt en denkt van laat ik kijken of ze iets moois kunnen maken wat ik kan verkopen. Después de 2009, Anika queda visitar habitantes na aqui tour año. E for seu próprio saco, estava ajuda a cobrir algum de necessidade mais grande. Na 2013, a iniciar que conceito para o negócio chamado Enamora. Enamora verkoopt eco-chic sieraden. Alle sieraden zijn gemaakt met natuurlijke producten, met zaadjes. Deze met bijvoorbeeld met sinaasappelschil, met tagua, acai, eigenlijk met van allerlei koffiebonen producten. Deze worden allemaal gemaakt in Ecuador. Een deel wordt gemaakt in een inheemse gemeenschap in de Amazone. Bijvoorbeeld deze gekleurde producten worden gemaakt door een mevrouw uit Quito. É talento para trabalhar acessório trabalhar de produto na orgânico sempre tem. Pero maneira como generar entrada de habilidade aqui não está conhecido pelo pueblo aqui. Também, para falta de interação que o mundo moderno, os habitantes não estão na altura, pelo qual estão na moda. Ik probeer hen ook gewoon eigenlijk een beetje uit te leggen hoe dat wij sieraden kopen, hoe dat wij mode kopen, omdat ze het gewoon helemaal niet kennen. Maar het is ook een stukje opleiding, want bijvoorbeeld ik werk met 3 mensen die echt goed geschoold zijn. Want bijvoorbeeld dit tasje, als je dit wil maken, je hebt daar 3 jaar scholing voor nodig om dit tasje te kunnen maken. Dus het kan gewoon niet iedereen. En ja, ik kan niet al die mensen naar school sturen voor 3 jaar lang. Ja, sowieso omdat ik de middelen niet heb, maar ook veel vrouwen hebben al kinderen en ze kunnen ook gewoon niet fulltime naar school. Dus vandaar dat wij dan zijn begonnen met les, zodat het toch voor iedereen eigenlijk toegankelijk wordt. Dus buiten dat we de les eigenlijk hebben verzorgd voor hun, hebben we ook materialen gekocht. Dus bijvoorbeeld, ja, zoals je weet, die pitjes groeien niet met gaatjes erin. Dus we hebben speciale tools nodig om die gaatjes erin te maken. En die hebben we ook allemaal voor hen gekocht. Dus eigenlijk het hele starterspakket om met dit te beginnen, daar hebben we ze eigenlijk helemaal van voorzien. En nu kijken we iedere keer wat kunnen we doen. Want de situatie verandert zo vaak. En vandaar dat we ook de spullen gewoon zelf gaan kopen daar. Zodat we ook kunnen zien hoe de situatie is en wat er nodig is. Para Notícia Noche, Rosane de Wever. A ganância que está generada por de venda de diferentes acessórios também back como inversão para habitantes do pueblo de indígena situado na Equador. E aí aqui é dono man para ajuda com uniforme para escola, para escolar novo. Mostrando de collar único está disponível na Seaport Marketplace e por visitar o website também na www.enamoratreasures.com. Com o último luna, com a ajuda de diferentes redes sociais e produtos na comissão recebe atenção internacional. O conceito atrás de negócio aqui é único. Amanhã nos lo amplia mais sobre diferentes aspectos e também sobre a aspiração para o futuro seguido no man na de necessidade.